we hadden een paar weken Lien alweer, denk ik. Ik weet niet hoe lang dat Lien is. Maar hebben we Betty Kooijster aan de telefoon aan. Die weet op dat moment dat ik me net verzin op de Oosterdiek onderkom. Ja, klopt. Ja, je hebt daar al. En toen hier we nog, toen we nomineren met nog wel mensen voor de Johan de Jongboom. En nou, inmiddels is het daar toen zijn we van nou, stel je voor dat je hem winnen, dan mag we nou eens een praten. Maar we zien in de studio eens een praten. Nou, dat is dat je hier zit, dat jou gewoon dat je hem won had. Dat zullen mensen die actief lezen of de Omroep Friesland volgen net omgang wezen. Maar Johan won. Ja. Nou, lopwenske. Dank u wel. Dan zitten er bij wat kleren, maar dat ben we niet. Nee, ik ben wel even benieuwd waar de prijs. De Johan de Jongboom prijs. En het is ook nog een BM. Ja, het is een BM. Een BM hebben ze gekozen vanwege de duurzaamheid, de verbinding en zo wat hen. En Johan de Jong, die was bioloog. Ja. Die had altijd een masterwest aan het Drachtse Lyceum. En ik bij Omroep Friesland en er waren er meer dan 25 jaar het natuurpraatje. Ah. Nou, Johan is een paar jaar in overleden. En toen hadden ze bij Omroep Friesland een nieuwe groep maken van mensen die het dwaande binnen in de natuur. Ja. Nou, en daar ben ik een van. En we zijn alle vrijwilligers. En wat doe je dan? Nou, ik ben natuurgids. En ik jou excursies en gastlessen bij het NME. En ik jou presentaties. Is? Natuur- en milieueducatie voor het basisonderwijs in Noordoost-Friesland. Bij de Klister. Maar hoe ben je daar mee begonnen? Nou ja, ik ben altijd, ik zeg altijd zit in de geen, maar ik ben altijd wel geïnteresseerd in de natuur. Maar ja, je trouwen, je krijgt bijen en ik heb verder geen opleiding. En toen waren we nog aan de Panuslaan. En toen heb je daar een reetboasje bij ons in de tuin om. En ik denk, wat komt hier nou bij? Wat doet hier nou? En zij is een beetje groeit. En binnen aarde, het aarde is waar boven komen, zeg maar. Ik zeg altijd dat als je wat rustig wordt, dan komt het wel weer boven. Nou, en toen ging ik dus mij op excursies en zo. En ik wil in de houtwiel met Jacob. Nou, en toen zei ik wil dat hij zelf wil doen. Ik vind het wel hartstikke leuk. En toen had ik de natuurgistcursus, weer toen nog een cursus, had ik die in. En ik had me een diploma halen en toen ben ik vrij gewoon van het bestuur. En ja, toen is het eens alleen maar meer gewoon. Ja. Meer. En hoe zat je nou je weekend eruit? Want die lessen, dat zei ik al, op Oosterdiek met een groep mensen. Ja. Hoe mag je dat voorstellen? Ben je elke week op paard ergens? Nou, ergens wel, ja. Er is altijd wel wat. Toen ik op Oosterdiek weer een afsluiting van een 2-jarige opleiding van natuurgids. Ik ben IWN. En toen hier de gidsen hier zelf een boortocht georganiseerd en daar week dus ik bij. Maar ja, van de week had ik weer een excursie die voor het Frieske Geer. Nou, en ik ben op het heden bij de Klister hebben we de lessen voor de Lietse bandjes. En dan komen ze buis en dus het kabouterpaard. Dus daar week deze. Nou, vanmorgen had ik weer naar Omroep Friesland West. En vanmiddag hebben we het sletsjevisje bij de Lion. Dus dan ging ik hebben met mijn BPC's erheen. En nou ja, zo ben ik wat bezig. Ja, maar het sletje bij de lijn, dat intrigeert me wel. Ja. Maar dat doe je dan particulier? Ja, dat is vrijwilligerswerk. Ja. Ik voor het IWN. Alles wat ik doe is vrijwilligerswerk. Ja, maar zit ik in mijn pakken zit ik mij? Ja. Ja, maar wat is dat dan? Nou, de IWN is al landelijk. Ja, nee, dat weet ik. Maar het sletje hoe maak ik me dat voorstellen? Nou, dat is het benauwde dagen van sletsjevisken. Dan gaan we skepnetjes mee en bakjes en... Nou, dan met het skepnetje door de sleet en alle beestjes die boven komen, die komen dan in het bakje. Nou, dan proberen we dat wat opname te krijgen. En dan ben je wat enthousiaster meisje van wat er in de sleet leeft. Ja. En dat kan van alles wezen. Meer nou ja, een kikkert is al een heel feest natuurlijk. Ja. Maar een visje of een staarwans of een waterschorpioen of zo. Of engerts die in het water zitten. En libellenlarven en zo. Ja. Nou, dan vertellen er komt aanst een libel uit. En dat is ook soort dingen. Dus het is altijd heel erg leuk om te doen. En wat vind je bij ervan? Want ik had het idee dat de mensen natuurlijk... ja, wie in bepaalde leeftijden zitten ze vooral op hun telefoon. Ja, nou ja, zo wie gaat dan vooral naar de liedjes in het basisonderwijs. Maar ja... Nou, die ik wel. Maar de vraag is eigenlijk van, had je het idee dat je het werkje maakt om die belangstelling te krijgen? Of zeg je van nou, ik wil van nature wel interesse daarvoor? Van nature wel belangstelling ervoor. In mijn beleving wel. En ik naar de liedje van Usjo, die zit altijd met een neus bij de fever. En hoe had hij die? Die 6. Die 6, ja, dat is ook een mooie leeftijd. Ja. Nou ja, ik neem hem altijd door. Maar ik denk dat ik iets is wat de ouders op inspringen moeten.
En dat ze de bijen ik meenemen en zulke dingen. En dus, ik kom van Boeten en we waren vroeger altijd Boeten. En we volle water is goed heen, we hadden geen telefoon of zo. Dus, en we waren helemaal op Boeten georiënteerd. Ja, dat is niet meer zo. Nee, dat is niet meer zo. Dat zijn we zo volle te doen. En ze met voetballen, ze met dit en ze met dat. En hoe zie je naar de Friese natuur? Want hoe lang ben je onderwijs? 25 jaar. 25 jaar. Dus dan heb je vast ik wel jongen dat het oors wordt. Nou ja, het water wordt in ieder geval wel skinner. Het sletswetter en zo wat hen die fosfaten in de brood uit. We krijgen wel steeds meer beestjes erin. En op het moment zie ik toch stiekem we wat meer insecten komen. Stiekem heel voorzichtig. Want ja, dat is natuurlijk wel zorgwekkend. Ja. De toestand van ons metjes en de neven en alles wat stekt en prikt en wat we dan hekel aan hebben. Nou ja, dat zie ik op het blom en ik wel. En dat zie je zelf met de auto ik wel. Als je jongens op paard bent en je komt thuis in de auto, zo smaar net meer dat het zie je hier alleen weer. Nee, En wat is de toegevoegde waarde van zo'n mechie? Nou ja, zo'n mechie is natuurlijk, alles in de natuur had een functie. Ja. En zo'n mechie is altijd weer voeren van een beest. Ja, nee, dat klopt. Of voor de bevruchting van planten of zo. Hè, dat er van hier naar de oren te gaat. Ja. Ja, dat is net de bedoeling dat de buis in de motorkap omkomt. En ik net op een sleepkamer. Nee. Ik hier vannacht ik weer in om meer. Dus, Ja. Nee, maar alles in de natuur had een functie, zeg ik. Alles. Maar als je s'nachts een beetje meer in krijgt, je gaat net uit mijn laap in slam deer. Nou, nee, ik net. Nee. Je vangt hem? Nee, ik let hem zo met gloeken trekken. Ja, dat wel, ja. Of, ik wil altijd wel prikt. En mijn man net en ik wel. Ik zit altijd onder de bieten. Ja, en ik onder de tieken. En zo mijn man gaat er vol aan nachts om hem te pakken. Ja. Maar Je hoort hem net zien dan? nee. En zelfs maar die tieken, ben je daar net bang voor? Want ik kijk wel kunnen die dan toch lijm op doen, hè? Ja, ik kijk alleen man. Oké. Dat is nemen dat is het beroepsrisico, hè? De tieken, ja. En dat is ik een naaie soort tiekenziekte. En daar ben ik zien gevaccineerd. Oké. Ik had dus naar de oude West, ik had 3 vaccinaties gewoon daarvoor. En het hoorde je mag werken en had dus. Oké, dus dat is ook een beroeps... Ja, maar dat is een oorziekte die komt in Nederland en is dan net voor me wolletje bijvoorbeeld in Oostenrijk of naar Duitsland en dan. Oké. En daar ben ik die. Eén waarom naar je prijs, Ja, hè? Want ja. er is net helemaal wat. Nee, Hoe zijn de reacties? Geweldig. Ja? Ja, geweldig. Zaterdag zag ik de hele dag haast op een stoel staan, zitten met de telefoon in de hand en ding ontplofte ze wat. Ja. En kaartjes en telefoontjes. Maar ja, ik zei, dit zei me meer dan een lintje. Want ik bedoel, dat je net met alle respect dat je ergens bij bent of zo, dan kan je in aanmerking komen voor een lintje. Nou ja, zei Johan de Jong BM, die... En wat voor ben want die BM, krijg je die s'avonds een uitziekje? Nou, hij kwam van Jest en ik mocht hier een uitziekje, dat klopt. En hij kwam bij ons gewoon voor de huis te staan en werd een paardenbm. Nou. Ja, ik hou van fruitbm. En het zit er nog een keer in. Vroeger een product jong. Maar nee, ik mag graag parkers inlezen en schermuitje en zulke soort dingen. Dus, Maar ja. hoe lang wordt dat als je een bm kan planten? Nou, ik hoop dat ik dan wel leef. Dat dat is ook zeer. Je bent hartstikke jong dan. Ja. De zon komt in zicht, maar nee, maar ik hoop wel dat ik dat nou beleef. Ja. Dat is heel want, Maar je bent al een BB'er, dat is een bekende burger. dat verneem ik ze nou en dan ik wel. Ja, toch wel, hè? Ze herkennen je wel. Ja. Vooral nou ik in de kranten, want er bent altijd wel mensen, net iedereen volgt Omroep Friesland. Nee. Maar een hele productie toch helemaal actief naar. En daar steek ik in, baf, steek ik. Nou, creëers, zo best is wat. Nog iemand krijgt, geet je vrij, krijg je wat is in de 24 hier verhoren in de natuur. Had je nog naar de vogeltje bijvoorbeeld? Want ik heb wel eens van het verhaal van dat de mosken, de minder mosken dan vroeger. Ja. Wat valt jou op? Nou, inderdaad, dat er minder mosken binnen. Maar wat ik veel erger nog vind, is dat het in het land zo stil is in het varier. Dat ik aan de fietsen ging en ik heb heel weinig skriezen meer en lippen. En ik zie steeds meer ooievaars rennen. En wie de zilverriegers, dan kan je toch wel zien dat er een
verschoning is in de natuur. Ja. Er komt wel weer wat van in het plak natuurlijk. En dat is altijd zo, want de allegaatjes worden wel weer opgevuld. Maar ja, en dat had ik altijd zo geweest, dat het verscholen in de natuur. Maar ja, ik ben natuurlijk opgegroeid met de skriezen en de lepen. En ik ben moest fietsen en dan zei ik zie mijn man, oh, wie was zo stil in het land. Ja. En ik heb weer niks jet, zo. Nee. Dus Nou, gozen, die ben er graag. was met een heldsoort, ja. En wat ik heel goed opvalt is dat de taarnamen van de Canadese gozen. En Ja. die grote, ik zeg, juist er nog in zwemmen, mijn jong. En wat ik van de week nog zeg, en dat is ik nee, dat is dat de brandgozen die simmers ik beginnen te bloeien. En dat die nou ik jongen krijgen. Ja. En ik zei van de week op het nijt dat ik nog een gier, deze Ja. kant die komt. Ja, valig hier denk ik. Een valig gier, ja. Ja, ik ga hem toevallig bij mij dit zelfs jongen, maar dat weet je net. Ik ben in Spanje geweest. Ja. En daar had ik de valig hier en zo. Maar ja, die komen hier ik wel in zo en dan. Ja, eerst nog eens dwaalgast. Dus het hing het al even van dit nog. En die exoten in het water, maar die bepaalde planten, of die vierkreefjes, hè, dat proberen ze. Die proberen ze er wel uit te vangen. Maar dat is met alle exoten zo. Op een gegeven moment dat zie je meer als bijvoorbeeld 20, 30, 40 hier binnen. Dan krijg je daar een heel systeem omheen. Een heel, dat ze opgenomen worden in Een het ecosysteem. Ja. En dan denk ik, ja, wat is nou wijsheid? Nou, die vierkreefjes zijn wel lekker trouwens. Ja, je kan ze opeten. Ja, maar Ja. ik weet een vrouwtje die vangt ze dan en dan doet ze in de vriezer. En dat ze dan weer genoeg had van meeltje, dan wil ze klaarmaken en dan wil ze mijn smaak opeten. Ja. Oké. Dus ja. Nou. Tot slot nog even. Ja. De discussie voor de wolf. Oh, nou, hij is nog een jaloerke. Ik Wat geef- vind je daarvan? Nou ja, ik ga meestal net in discussie over de wol. Nee, maar je mag gewoon vertellen wat je ervan nee, vindt. ik vind, mijn idee is, Je hebt die erbij, of nee? je hebt er wel bij. Hij had hier ik West en we hebben zelf ook uit de roei 200 jaar in. Alleen, hij komt natuurlijk steeds meer naar de bebouwing. En ja, dat maakt hij net zo werden. En als je op een Veluwe is, roemt er genoeg van een roedeltje. Ik ga in het begin, ik was zijn door mijn roedeltje in de Oostvaardersplassen. En daar zit hier Ja. genoeg. En dan heb ik die overschatten toch aan bepaalde beesten. Ja. Dus, maar een wolf houdt zich natuurlijk net aan Nee, richting absoluut aanwezig. niet. Nee, maar ik bedoel, ze zijn toen, dat die in op Noordburgen weer, dan bleek dat achter mij net zo te wezen. Toen zit de wolf mooi op de bank. Maar wat die zwervende, dat ben vaak jongen. En ja, als ze in een stuk langer terugkomen met een protoskip in zitten, ja, dan wordt er gewoon een moordlust, wat ze maar opwekt. Ja. Maar die beesten kan geen kant uit. En ja. Het is een heftige discussie. Ik haal heel wat drek om me heen gekregen wat de wol betreft. Dus Ja, hè? ik hou me een beetje opgevlakt. Ik herken dat, ja. Ja. Mooi. Is er nog wat? Nee, ik denk dat de BM komt te plak. De komende tijd, wat is jouw missie voor de komende tijd? Heb je nog iets zitten van, nou, die doelgroep mis ik, hè? De Lietse band, ik wil Ja. eigenlijk nog naar de orenmeesken. Nou ja, ik ben wat de natuur betreft zelf wel breed geïnteresseerd en ik georiënteerd. Dus nee, ja, ik hoop dat de mensen dan met passie meegaan en dat ze wat leren willen. En dat ze met oren eigen, vooral met oren eigen, naar de natuur zorgen. En dat toch alles, wat heel belangrijk is, een functie had in het systeem. En als ze met jou ophaat willen. Ja, daar kunnen ze me Wel- bellen. Ja, als er gewoon binnen die zeggen ze van wie willen wel eens een kuier met een maatje gaan. Ik ga dat is pas in september. Ik ben bij de Dobben en ga ik nog een kuier. Ik hoor de cultuurhistorie van het gebied. Hè. En ik ben bij het Frieske Geer. Dus alles is vrijwilligerswerk. Dus ze weten me meestal wat te vinden. Oké, nou, nou al, denk ik. Ja, denk Ja. ik wel. Ja. Ja.